In de noordelijke delta kregen de eerste boeren te maken met de zee. Om zichzelf en hun dieren te beschermen maakten ze terpen. En met de klepduiker maakten ze kleine stukjes land droog voor hun akkers. In de zuidelijke delta, het huidige Zeeland, ontdekten schaapsherders de vruchtbare schoren langs de Westerschelde. Schoren zijn aangeslipte begroeide oevers van getijdenrivieren. Ze overspoelen elke dag een aantal keren. Hier begonnen monniken met het aanwinnen van land. Dat was in de tijd van de kruistochten. Zij kregen de schoren van de landheren. Omdat die gebieden voortdurend overstroomden, hadden de landheren er zelf niks aan. Maar de monniken waren slim. Zij maakten dijkjes, dammen en sloten om de schoren droog te maken en droog te houden. En zij kenden de techniek om de diepe geulen tussen de schoren te dichten. Zo ontstond nieuw land. Dit was de allereerste polder ter wereld. Polder is het oude woord voor polder. Het betekent zoiets als drooggemaakt land. Een van de eerste polders lag in het land van Saaftingen. Het wonderlijke werk van de monniken werd al snel overal bekend. En hen werd gevraagd om ook op andere plekken van zee land te maken. Zo ontstonden ook andere polders. Saaftingen is echter niet droog gebleven. Tijdens de 80-jarige oorlog werden hier de dijken lek geprikt om Gent, Brugge en Antwerpen te verdedigen tegen de Spanjaarden. Dat hielp niks, maar het land van Saaftingen was voorgoed verdronken.